Daar zit palmolie in en LMM, sigaretten en Camel en check JPS sfeer. En ja, dat scheelt mooi één. Want als je een pakje JPS loopt, dan is het al over €20 en dan wist je er €59 voor betalen. Het lijkt wel een parkeerterrein van een supermarkt in de Waarden. Maar we binnen toch echt in het Duitse Boende. Hield die Meervriezen hadden een reis van een dikke uur en een paspoortcontrole voor uur en stekken de grensoer om goedkoop te tanken en je peuken in te slaan. Een grote dievenbende. En voor het goedkoper tanken kunnen wij hen weer rijden. Nou, prutte sigaretten en douchespul. Wasmiddel haak nou. Wc-papier, dat is ook zo'n ding. Een flesje cola kost hier €49 en in Nederland €1,40. En dat heet suikertax. Als het een beetje goed uitziet, dan krijg je een stuk voordeliger. In Nederland wordt vanwege accijnsverheging en beperking van verkeerpunten, die als supermerken, het smoken ontmoedigen. De tabakssector had het door een chinvaller van honderden miljoen euro's aan inkomsten. Becijferen is dat 34% van de smokerij nou in het boeteland gekocht wordt. Huur uit niet, dan keep ik het dus in Nederland, maar eigenlijk net. Eén keer in de maand hierheen en dan heb ik heel wat besparen. Als de check weer op is, dan komen we weg. Ja, dan is er paniek dus. Ja, paniek. Nou, paniek. Ik rook dus zelf palmal. Er zit 60 in een pakje en ik hou 20,50 voor. En ik denk dat het beurs haast wel €30 voor rent. En dan kun je maar raak smoken. Dat is weer, ja. Dat is weer. Maar we doen ook gewoon normaal. En het is net nog een extra maar ook. Nee, je zei net van wie had in huis, wie moet het zien roken? Nee, dat zei je zeker niet. En dan rijden we hem terug in Leer, daar doen we hem een terrasje, wat koffie en biertje. En dan komen wij de dag wel weer wat terug. En dan de tank nog even vol. Die hak al vol.